Pokémon-journaal. Vandaag gaan we weer Pokémon's testen, laten schrijven. En kijken wie er wint. En weer voor op het laatst een Pokémon trekken. Dus, goedenavond dan allemaal bij het Pokémon-journaal. Oké, wij gaan nu... Oh, jeetje. Pokémon doen. Top, top. Gaan we Pokémon testen. Beter één. Ga Pikachu als eerst doen. Top. Oké. Pikachu. Pikachu heeft 70 HP. En hij heeft twee krachten, namelijk Nissel en Vod Tackle. En zoals jullie zien, heeft hij 70 HP. Dat kan jullie niet goed zien. Nee, wat zeg ik nou? 70 HP en 70 damage. Hartstikke top allemaal. Oké. Dat is dus Pokémon 1. Die gaat er maar best. Pokémon nummer 2 is zogenaamd Sizzlore. En die heeft 80 HP. Ik doe hem helemaal even om voor jullie. 80 HP. Hij heeft twee krachten, namelijk Schwertans. Oké. Okay. En blendende sensen. En 20 damage doet hij. En hij heeft twee krachten. Oké, die gaat denk ik ook wel de lijst op. Ik vind hem wel goed genoeg. Ja, ik vind het wel goed. Hij geemt ook wel een beetje. Maar best wel een mooi Pokémon. Die gaat ook de lijst op. Oh. Op nummer 3 hebben wij. Even kijken. Oké. Ik mis wel op. Oké. Okay. Ik ga even op. Oké, okay. Ik zie. Ja, oké. Okay. Namelijk. Zo. Nummer 2 hebben wij. Op nummer 3 hebben we graag naam Torchic. Torchic. En heeft 60 HP. En hij heeft 2. Kijken. Hij heeft 2 krachten. En hij doet 10 damage. Oké. Okay. Eerste kracht is Call for Family. En de tweede. Kracht is Life Go. Nou, dat is top. Hoe ziet hij eruit? Oké. Dat is op nummer 3. Zo. Nu, dat was er één. Dus nu gaan we kijken. Ik leg het even open. Wie er heeft gewonnen? Het kan zijn Torchic. Kijken en Sizzlore of Pikachu. Nou, even kijken. Dan denk ik echt wel Sizzlore. Gefeliciteerd Sizzlore. Hij doet namelijk 20 damage. Dus hij heeft gewonnen met 88 HP. En zijn krachten Scherptans. En blendende sensen. En doet 20 damage. Nou, gefeliciteerd. Oké, laten we ze maar weer gaan opruimen. En nu gaan we elkaar trekken. Dat wordt leuk. We mogen namelijk een kaart gaan trekken. Oké. Kaart gaan we nu trekken. Die mogen we niet bekijken. Die gaan we nu trekken. Oké, we mogen hem alleen trekken. Ik kies voor deze. Even kijken, waar staat die? Deze. Ik mag niet kijken hoe die eruit ziet. Ik kies voor deze Pokémon. Deze. Die leg ik daar neer. Oké, de andere die ga ik even opruimen.
En als het dezelfde is, moet een andere gaan trekken. Oké, het is zojuist geworden. Oh, nee, die telt niet. Het was een energiekaart. Ik zet helemaal onderop. Oké, die ga ik schudden. Nog een keer. Ik kies deze. Mag niet kijken. Ik pak deze kaart. Die leg ik hier dan neer. Andere kaarten. Die leg ik dan weer in mijn doosje. Oké. Dus de Pokémon die is geworden. Kijken. Oké. Dat hebben we vanmiddag bij het andere journaal al gedaan. Dus dat gaat niet meer. Nog een keer. Oké. Ik ga boven de staan. Ik trek deze. Die leg ik hier dan neer. Andere kaarten ruim ik eventjes op. Oké, de Pokémon is geworden. Sitsnoer, wat? Dat kan toch niet? Oké, nog een keer. Pokémon die we nog niet hebben beschreven. Kom op. Ook deze. Deze. Als het weer dezelfde is, dan pak ik er gewoon nog één. Oké, het is geworden. Nee, weer een energy card. Wat is dat nou de hele tijd? Oké, dit moet wel echt een Pokémon worden. Want anders kan ik er gewoon eentje kiezen. Dus nou weer. Ik kies deze. Die leg ik nu hier neer. Oké, het is geworden. 3, 2, 1. Oh, eindelijk het andere. Het is Electric. Hij doet 60. Hij heeft 60 HP. En hij heeft 1 kracht. En doet 50 damage. Oké, kracht 1. Dus hij heeft maar 1 kracht. Oké, 1 kracht. Thunderbolt doet hij. Oké, top. En 50 HP dus. Ja, dus nee. 60 HP, 50 damage, kijk. 60 HP, ik ga even vol voor jullie, kan ik het beter zien? 50, oh nee, lijkt 20, oké, doe ik het zo wel. Ik zeg nog één keer. 60 HP, 50 damage, en zijn kracht, en 1 kracht heeft hij, dus namelijk Thunderbolt. Oké, hartstikke goed. Oké, dat was de kaart. Goed. Ik ga deze maar weer dicht. Nou, die leg ik weer even weg. Nou nee, die kan ik ook niet laten. Oké, nou dit was dan het avond Pokémon journaal. En dan zie ik jullie dan denk ik weer morgenmiddag, morgenavond of morgenochtend. Het ligt eraan wanneer ik de video ga opnemen. En wanneer het weer komt. Waarschijnlijk morgenmiddag. Oké, ik weet het niet zeker. Misschien wel morgenavond of morgenochtend. Ik weet het niet. Jullie zien me morgen dan weer. Oké. En abonneer even op mijn kanaal, want ik ben nog steeds Julian. En like deze video. Nou, dan zie ik jullie weer bij de volgende aflevering. Tot morgen. Doei!